Het Nijefvismuseum in Ljouwert is van de middag officieel iepen terug Koningin Beatrix. Onverwachts hege bezitten van de middag in Ljouwert, want Koningin Beatrix wie in de stad. Koningin Beatrix had niet skrekking drachten het nieuwe Fries Hienstencentrum iepenen. Koningin Beatrix heeft een werkbeziet gebracht door Zuidwest-Friesland. Koningin wordt Joet bijpraat over wat er speelt in de provincie. Want zelfs de koningin is Joet op het Jidjesfeestje van de kranten. 3 onderwerpen die Joet onder water kwamen bij de werkbezieten van Koningin Beatrix. Pas op hoor, pas op. Ik meen dat het was het kennismakingsbezoek van de koningin. Dat ze ook hier op het provinciehuis was. En ja, daar staat dan zogenaamd ook de powder room in. En toen stonden we weer keurig te wachten. En tot ons aller verbazing zei de koningin toen van... heb ik me keurig aan het draaiboek gehouden. Nou, dat was toch wel... ja, in die tijd verbazingwekkend. Welkom. Welkom bij de iepening van Simmer 2000. En een heel bijzonder woord van welkom tot uw majesteit. Volgende keer stopt de trein hier is dood. Met de groene draak. De commissaris van de Koninginnen, deputeren en burgemeesters binnen in een ronde tafelpeteer verschillende onderwerpen over Zuidoost-Friesland bepraat. De oversterrentocht had de Koninginnen verschillende keren naar Friesland hellen. In 1986 ried de kroonprins Willem-Alexander de oversterrentocht. Hij dierde dit onder een geheime naam, Willem van Buren, zodat geen ien hem herkennen zou. In 1982 is de koningin Beatrix in Haaswest. Dat was het tweede jaar dat ze koningin was. Het was eigenlijk heel iets nieuws. Ik was toen lid van het Centraal Comité, vicevoorzitter. En wij kregen dan omstreeks 30 januari kregen wij bericht dat van de gemeente Hoornstadhuis dat de koningin hier een bezoek brengen wordt. Je wint al je bannerspultjes. Toen we daar winnen, werd hij bij de auto staan. Daar is die foto om, waar ik die ze krijg tegen hem snel laten hebben. En toen rond we dan terug. Dan win je wat in de bootjes, win wat spultjes van en ik een tentoonstelling. En de haven die we afzet met touw. Een paar meter werd nou pijltjes laat ongeveer in de wind weer bij het huis. Noorderhaven zo'n zanter, maar die mooie hoorn des overvloeds, met die mooie bovenlicht. En toen stapte de koningin over de touw heen en bij die ronde van de haven. Nou, toen waren alle mensen, de beveiliging, die waren net zenuwachtig. En toen ze weer omstapten, stonden zoveel mensen op touw dat je gewoon touw had in de machine. Het drukke programma voor het koninklijke gezin begon vanmorgen op het bordes van het stadhuis van Harlingen. Koningin Beatrix, prins Klaus en de prinsen Willem-Alexander, Johan Frieso en Constantijn werden hier toegezongen door de schooljeugd. Koninklijke belangstelling voor een Terschellinger volksdansgroep. De belangstelling in Harlingen viel tegen. Wij rekenden op 30.000 bezoekers. Maar zoals gezegd, vanwege het koude weer, waren er slechts zo'n 5.000 naar de Noorderhaven gekomen. Het weer rood en rood koud. Van mijn gevoel hebben wij eigenlijk nooit zo'n koude Koninginnedag maken toen eens doen. In Zuidwest-Friesland is alles zo goed als sleer voor de koninklijke bezieten van koningin Beatrix komende vreed. Ze komt dan van een werkbeziet naar de provincie. Het blijft een extra mooi maatje hè, voor de koningin. Nou, een beetje net zo normaal, kan ik zeggen. Ik ben de koningin, de blonde Jan. Ik vind het wel een beetje spannend en ik vind het wel heel leuk. En wat kiest je naar season? Ik moet net vallen te season, maar ik moet zeggen, jongens, hier ben die blom, majesteit. En wat zou de koningin?
Het is te mooi. En ze vregen dat ik er al lang stond, maar ik stond er nog net zo heel lang in. Nee? Nee. Een paar keer stonden langer? Ja. Wat betreft koningin Beatrix van Friesland? Is je de laatste jaren vaak west? Hoe moet je dat zien? Ik denk dat koningin Beatrix heel erg bewust dwaande is met kiezen van waar gaan kennen. En dan zorg ik dat ze toch gemiddeld zo'n wel vaak in Friesland is. Het mag natuurlijk net hoe dreun worden, want je mag net scheve gezichten hebben. Maar dat komt ook omdat hier in Friesland hele goede programma's opgesteld worden, maar een heel goed draaiboek. Beatrix kreeg het hele museum te zien en gaat erbij in peteer met enkele kunstenaars. In een heeg tempo gaan ze erbij langs, toch is ze wel onder de indruk. Oké, jongens, gaan. En natuurlijk, maar net via de hier binnen in Friesland een heel soort aspecten. Ik denk alleen nog maar aan de watersport met Beatrix en de hele familie overigens natuurlijk gek op is. En incognito ben ze hier heel volle vaker dan wij maar weten. Ik ben Henk van der Binde. Ik was tot 2006 voorlichter van Sneek. Ik maakte al boeken, maar ik ben nu bezig, vorig jaar begonnen, met een boek over 200 jaar Koninkrijk. En de 200 jaar Friese stadhouders die daaraan vooraf gaan. Want de Oranjes stammen daar rechtstreeks vanaf. Zonder die Friese stadhouders hadden we nooit Oranjes gehad. Wat loop je dan tegenaan? Tegen van alles en nog wat, waardoor je ontdekt hoe door de eeuwen heen die familie ongelooflijk belangrijk is geweest als samenbindende kracht voor ons Nederlanders. Je ziet het nu nog, je zag het een paar honderd jaar geleden ook. En dat is eigenlijk niet veranderd. Een van die Oranjes waar je dan tegenaan loopt is koningin Beatrix. Goeien, welkom bij Joert. Onverwachts hege bezieten van een beetje in Ljouwert, want koningin Beatrix wie in de stad. Beatrix bracht mij minister Vermeend van Sociale Zaken een bezieten aan kringloopwinkel De Estafette en aan Wiek de Heegterp. Nee, het is dochs net een grap, want in deze dure auto staat, jawel, koningin Beatrix. Mijn minister Vermeend brengt ze onder oren een bezieten aan de kringloopwinkel in Ljouwert. Maar wat maakt dus koningin nou juist in deze winkel? Het was eigenlijk een bezoek van de minister, van minister Vermeend. De minister is van Sociale Zaken. Wij werken met heel veel mensen uit een regeling, die door dat ministerie ook gefinancierd worden. En zij is meegekomen om het reïntegratiebeleid eens een keer te kijken van wat gebeurt er allemaal in de praktijk. Na liets en jaloeren komt Beatrix weer naar Boetenta. Net sinds de strenge veiligheidsmaatregels, maar een pb en haar blom mee aan. Daar. Ik had toch een jongen? Ik heb even verhaald. Ja, daar bij de winkel. Wat, bij de winkel? Oké. En nu zijn we in Grauw. Ja, dit is natuurlijk wat bij Friesland hoort. Water en de koningin zijn één. Maar water en Friesland zijn ook één. Dus wat dat betreft is dit een prachtige afsluiting met eigenlijk wat de keur van Nederlandse houten schepen.
Dus ja, de dag had niet mooier kunnen verlopen. Zeker nu het weer ook nog een beetje heeft meegewerkt. Het is een van de schitterendste havensteden die Nederland heeft. Gelegen aan de Waddenzee, de enige van de 11 Friese steden die rechtstreeks aan zee grenst. Sommige mensen van het comité, of van het Centraal Comité, die waren voorgesteld in een rietzeel van het Stadhuis. En de burgemeester Steenbeek die roemt voorop en die stelde dus voor aan de koningin. En daarna roemt prins Klaus en de drie prinsen, de drie jongens. Prinses Margriet en meester Pieter van Vollenhoven, die wint toen net mooi. En nou, toen weer de heer rond te dienen en er stond de majesteit in een zeel en ze even nog maar heen en toen kwamen ze op mij toch. En toen hebben wij een heel gesprek gewoon. Ik dacht eerst, nou wat ze we nou beleven, want het weer wat, ja, ik keerde helemaal net op 80. Ik denk, ik ben de jongste, ze wel naar orde meesten gaan. Ik weet net de belangrijkste persoon daar. Maar fijn, we hebben een heel gesprek gewoon en de majesteit die nam wel het woord steeds maar en ik wil de leiding, maar ze weer echt voorbereid door het bezoek, want het weer net alleen over Koninginnedag, maar we hebben het ook over verschillende dingen gewoon, namelijk we hebben over de landbouw gewoon, want ik zou wat ik deed, en ik ben akkerbouwer. We hebben praten over de stad Haas, over de economie en we hebben het ook over reizen gewoon. En we krijgen in die tijd dat de koningin en prins Klaus, die ben toen in die tijd 2 keer naar Amerika geweest. En zelfs ook over de jetlag en alles wat het reizen bij het. En nou ja, goed, ze hebben een heel goed verhaal en het weer heel ontspannend. Het had wel een kwartier worden, er helemaal geen erg in. Het stiet hier graatvol om de tabaksmerk in Lauwert. Graatvol met koorleden van 76 koren uit alle hoeken van Friesland. En zij staan alle je kleer om hier aast het openingslied te zongen voor koningin Beatrix. Daar blijft anders in zijn waarde en in stand in het huis van ons land. Hand in hand in het Friese land. Hoe de manen door de grijnen, hoe de klinkers van de stad. We komen hier together in ons land, zoals u zegt. In het verleden en de toekomst is de eerste steen gelegd. We blijven samenwerken, strijdbaar en oprecht. Veskezaron, Ruttepaus. En de koningin gaat dat vernijde provincie hoe zien. Stel je voor de laatste oorlogsjaren in 1944. De geallieerden rukken op vanuit Frankrijk en Juliana, die in Canada zat op dat moment, die gaat alvast naar Londen. De bevrijding is in zicht. Dan stokte de opmars bij Arnhem. Nou, het hele verhaal is bekend. En Juliana gaat weer terug naar Canada. Daar is de vraag van, hoe is het nou in Nederland? Nou, ze heeft inmiddels Engelandvaders gesproken. En ze heeft een beetje een idee van hoe het is in dat bezette Nederland. En ze vertelt aan iedereen van, ja luister eens, er is niks meer. Het is leeg. De mensen hebben hun huisraad moeten verkopen voor eten. En terwijl ze dat vertelt, horen ze boven in de kinderkamer een lawaai en een gestommel en een gesleep. En uiteindelijk gaan ze naar boven. En wat blijkt dan? De hele kinderkamer is leeg en alles staat op de gang. En Beatrix, wat doe je nou? Beatrix vertelt trots en bezweet van het zeulen. Wij wouden ook wel eens weten hoe dat is als je huis helemaal leeg is. Nou, zo voelt ze de dingen mee. Wat is dan het belang van deze werkbezitten?
Nou, de koningin wordt Jood bijpraat over wat er speelt in deze provincie. Ze komt wel vaker op werkbezieten. In 2003 het ze hier ik nog west. Maar nu wordt er echt stilstaan bij de thema's die het nou spelen in Friesland. En dat zijn zaken als krimp, maar ook werkdeling. Daarom is ik op bezieten in Zuidwest-Friesland onder oren. Om te zien hoe gaat dat nou eigenlijk met zo'n hele grote gemeente. Probeer er ook een goede sprong van te maken. Dat lukt helaas niet. En dat wordt dus een natsprong. Het is inmiddels alweer 20 jaar geleden. Maar sommige dingen die vergeet je eigenlijk nooit meer. Ik zat bij de organisatie van het koninklijk bezoek. Nou, toen we hoorden dat de koninklijke familie in 1993 was het alweer, met ons Koninginnedag wilde vieren. Vanuit Vlieland kwamen ze dan hier naartoe. Dan heb je in eerste instantie het idee van leuk, fijn voor Sneek, mooi feest, doen we ook weer mee. En pas later ontdek je dan hoe belangrijk die enorme samenbindende kracht van die Oranje-familie, van dat Oranjehuis. Want vanaf dat moment was iedereen hier in Sneek gericht op van, hier gaan we iets van maken. Het tweede deel van het bezoek aan Friesland betrof Sneek. Het was zoals gezegd een uitstekende dag, niet alleen om te zeilen, maar ook gewoon om te wandelen en te genieten van het koninklijk bezoek en uiteraard van elkaar. Want dat deden de burgers van Sneek natuurlijk ook. En het weer bleef schitterend. Ongeveer 27 graden, een van de warmste Koninginnedagen in april van deze eeuw. Ringsteken hoort natuurlijk ook bij Koninginnedag. En dat wordt in Friesland uiteraard gedaan met een Friese sjees. En daar staat uiteraard een paard voor, een echt Fries paard, behorend bij het Friese paardenstamboek. De koningin heeft zelf trouwens ook dergelijke paarden. Soms laat ze er 6 aanspannen voor de Gouden Koets. Welkom, van harte welkom in Makkum, in de gemeente Woensradiel en in de provincie Friesland. Liksa, van harte welkom Azes in de stad Frenscher. De koningin de heilige grond van Franeker, het kaatsveld, het Tjoekelan. Hier wordt elk jaar de PC gehouden, de belangrijkste kaatswedstrijd van het jaar. Ik wil ook even iets zeggen tegen meneer Nijpels. Want, waar bent u? Daar. Ik geloof niet dat één commissaris van de koningin zo vrolijk zijn laatste dag viert als u vandaag. En het zij u van harte gegund dat u dit mooie feest met ons heeft gedeeld vandaag. Ik heb het als heerlijk ervaren. Op het laatst, toen de koningin iets tegen mij persoonlijk zei in het openbaar, dat vond ik wel heel bijzonder. En wat ik ook heel mooi vond, dat ze zei van, u bent een fleurige commissaris. En toen dacht ik, nou, daar kan geen koninklijke onderscheiding tegenop.
Stel je voor, Ilse de Jong, de voorzitter van de Oranje Vereniging, die dus de koningin begeleidt. Dat hoort zo. De Oranje Vereniging is de organiserende instantie. En die ook tijden moet proberen uit te leggen van majesteit, dit is dus daar en dit is dus daar. 2 dagen later kwam ik hem tegen, had hij zo'n pleister op zijn voorhoofd. Huh? Wat heb jij nou, Ilse? Zal ik je vertellen. De koningin had een hoed op. Ze had inderdaad een vrij ronde, zware hoed op. En daar zat waarschijnlijk in de rand iets van metaal of zo. En iedere keer vertelde Ilse, als ik haar wat wilde vertellen, dan botste ik tegen die rand aan. Ik heb nog dagen de pleister als herinnering bewaard. In Oudeberkeep wordt Hare Majesteit op een hichte gebracht van de landbouwsituatie. Boer Hesseling vindt haar visite uniek. Het was een heel leuke ervaring. En het is sowieso iets wat je niet zo vaak meemaakt. En ik denk nooit in je leven meer. En ja, ze was zeer positief en ja, ze toonde veel interesse in de zaken die hier gaande zijn. Vandaag staat Oost-Friesland centraal bij het bezoek van de koninklijke familie aan het noorden van Nederland. Bij de aankomst was al een grote menigte verzameld om de koninklijke familie een welkom toe te roepen. Het weer mooi op een Noorderhaven, op de noordkant, op de kop. Dat weer het trede ze hier nog zo'n mooi green hoed op. En daar stond op majesteit wat een leuk hoedje in de verder. Nou, dat weer heel mooi. En toen waren we op het eind en toen er is een heel protocol wat je dan dwaamaat en net dwaamaat. En dat vond ik persoonlijk, Jeroen daarachterom steeds maar. We gingen dan praten, of er stond in het protocol dat de burgemeester, de Steenbeek en de voorzitter van het Centraal Comité, de heer Boy Veraan, die mochten haar een hoorn ten afscheid en oren net. Dat stond zwart gedrukt en ze draait erom en ze ja, maak dan een hoorn dat heel goed de wand uit, steeds maar. En toen zei er wat een warme hand, dat vierde ik nooit weer. Als ik denk dat de koningin dan, maar ik nog altijd nog mijn wand denken.